staart. Hé, hey, wil je weten hoe de dieren leven, wat ze eten? Zwemmen, vliegen, kruipen, rennen, ja, je leert ze allemaal kennen. Kop en staart. Kop en staart, hé, hey, moet je horen. De staart zit aan het eind, de kop van voren. Veren, vellen, vachten, vinnen, let maar op, we gaan beginnen. Kop en staart, kop en staart. In een bos als dit leeft en groeit meer dan je zo zou zeggen. Laten we eens wat beter kijken. Wat gebeurt daar? Daar is een massa bosmieren druk bezig. Waarmee hebben ze het zo druk? Ze bouwen hun nest. Een mierenhoop die gemaakt is van takjes en bladeren. Kijk, daar sjouwt er eentje met een takje dat veel groter is dan hij zelf. De mier met die vleugels is de koningin. Ze laat de andere mieren het werk doen. Daar komt een kever te dicht bij het nest. De mieren jagen hem weg en gaan terug naar hun werk. Mier, mier, je bent toch zo bezig, je beweegt je zo snel rond, ik voel me nu al duizelig. Mier, mier, altijd zo razendsnel, je maakt je gekke bokken sprongen vlugger dan ik tel. Doorgaan, doorgaan, tot het nest eens klaar zal staan. Doorgaan, doorgaan, tot het nest eens klaar zal staan. Doorgaan, doorgaan, tot het nest eens klaar zal staan. Doorgaan, doorgaan, tot het nest eens klaar zal staan. En de kever gaat verder. Ren maar rond, ren maar rond, ren maar rond, hond. Snuit in de lucht en snuit naar de grond. Ren maar rond, ren maar rond, ren maar rond, hond. Je neus zal vertellen wat hij nu weer vond. Ren maar rond, hond in de zon. Het was niet gezond als je niet rennen kon. Ren maar rond, hond in de zon. En doe wat een hond altijd doet sinds hij bestond. De pluizenbol van een paardenbloem. En op de grasklokjes zit ook een soort kever. Een lieve heersbeestje. Kevertje, kevertje, waar kom je vandaan? Oh, ik deed mijn best op een graspriet te blijven staan. Oeps, kevertje, kevertje, wat deed je toen? Oh, ik liep op een weg in de lucht, smal en groen. En hier, als je goed kijkt, zie je een jachtspin, loerend naar een prooi. Wist je dat zo'n vlinder eens een rupsje was? De rups heeft dit doosje voor zichzelf gemaakt om eens te veranderen in een vlinder.
andere rupsen maakten deze doosjes. Die heten cocons. En daaruit komen motten. Kijk. Koppenstaart, hé, moet je horen. Lang geleden voor jij werd geboren. Was het God die alles maakte en het sinds die tijd bewaakte kop en staart. Daar gaat hij, omhoog. Om zijn vleugels te laten uithangen en drogen. En daar komt er nog een. Die heeft haast. Oeps. Eindelijk. Nog eentje. Die wacht tot zijn vleugels sterk genoeg zijn om te vliegen. Vlindertjes vleugels fladderen zo snel, hun pootjes vinden de bloemblaadjes wel. Vlindertjes vleugels staan langzaam stil, om even te rusten, te eten van wat de bloem geven wil. Vlindertjes uren zouden bij ons jaren duren, als zij leven van honingzoet. Hun leven zo kort en goed. Wat is dit? Een stekelige egel die zich heeft opgerold. Zich uit. Hij voelt zich veilig genoeg om een wandelingetje te maken. Maar is dat wel zo? Niks aan de hand. Zijn stekels houden kwispel wel in bedwang. De egel is veilig. En de muis ook. Hij is zo snel weggeschoten dat kwispel hem kwijt is. Schuw, spits, klein muisje. Wist je dat er een heleboel kinderen naar je kijken? Ze vinden je gewoon leuk. Zoals je daar zit te wassen. Sommige mensen houden witte muizen. Maar jij bent te vrij om thuis te houden. Je kunt niet elk dier vangen. Jij hoort in het bos. Maar toch bedankt hoor dat je even stil bleef zitten.